Wij nodigen u uit voor een proeverij. Een muzikaal voorproefje. Een kijkje in de keuken van uw Limburg Symfonieorkest in uw eigen theater. Wat dacht u van een verleidelijke amuse uit Scheherazade? Of een machtig mooie Mendelssohn als voorgerecht? Het hoofd- en nagerecht bestaat uit melancholische Dvorak en een zoete zauberfleute. Het diner wordt afgewisseld door Tris Trač Polka.